Het jubileumfeest van Openluchtmuseum Damshoes in Nijbeets was zaterdag een groot succes. 50 jaar bestaat het museum en ruim 100 vrijwilligers en vele, vele bezoekers. En de prachtige zomerse dag maakte het feest compleet. In de openlucht waren ambachtslieden als ijzersmeden, palingrokers en eendenkorvenwevers aan het werk. En kinderen gekleed in ottensienkleding. De bonte stoet van muzikanten, theatermakers, zangers, kunstenaars en toneelspelers waren naar het Damshoes gekomen om de bezoekers mee terug in de tijd te nemen. Vrouwen deden de was, mannen maakten turf en de kinderen leerden in het schooltje van meester De Vries het lied De Zilvervloot. Het publiek kon in het zonnetje genieten van een rondvaart op de turfbok. Een poging wagen een kunstwerk te schilderen of meehelpen bouwen aan een replica van het Openluchtmuseum in turf. Om daarna te genieten van een echte turfmaaltijd, spek met bruine bonen. Kortom, het was zaterdag genieten voor jong en oud in Nijbeets.